Ook in Denemarken weten ze dat roze de kleur is van de sportkrant die de Ronde van Italië organiseert. En deze Litouwer Ramunas Navardauskas is al vroeg aan de beurt en zet meteen een scherpe tijd neer. Verrassend, ook voor de regisseur, want die heeft enkel een aankomstbeeld van Navardauskas. 24 is hij rijdt zijn eerste Giro en zet met 10 minuten 48 een tijd neer die heel lang niet verbeterd wordt. 2,5 uur staat Navardauskas op kop, maar in het laatste half uur komen nog enkele specialisten aan de beurt. Geraint Thomas bijvoorbeeld, de Britse renner van Team Sky, zet een bom van een tijd neer. Maar kan daar niet lang van genieten, want even later doet de Amerikaan Taylor Finney nog beter. Een superprestatie. 10 minuten 26, dat is 9 seconden sneller dan Geraint Thomas. En nadien doet niemand nog beter. De roze leiderstrui is de beloning voor Taylor Finney. Van de 15 Belgen is Thomas de Gent de beste. Hij blijft mooi onder de 11 minuten, goed voor de 22e plaats in de algemene rangschikking.